Meer Duitsers naar Nederland halen. Dat wil de provincie Limburg doen met de nieuwe Like a Limburger campagne. Met de campagne gaan Limburgse toeristenorganisaties Limburg meer bekendheid geven op de Duitse markt. We zijn op dit moment zwaar afhankelijk van de Nederlandse markt. Zo'n 75-80% is Nederlanders. En een groot deel daarvan is zogenaamd babyboomer. En die mensen die gaan de komende jaren dus echt letterlijk uitsterven. En we hebben dus naagsoep nodig, zoals de Duitser dat zegt, hè, om bij het thema te blijven. En die is moeilijk te halen uit Nederland, omdat jongere generaties graag naar het buitenland gaan. En vandaar dat wij mikken op diezelfde doelgroep over de grens in Duitsland. Om meer balans te krijgen in ons overnachtingspotentieel. Voor camping De Botkoel in Put, die relatief dicht bij Duitsland ligt, zou je verwachten dat er al redelijk wat Duitsers komen. Maar is dat wel zo? Eigenlijk bijna niet. We zitten natuurlijk ook in een gebied wat totaal niet bekend is bij de buitenlanders. Hoofdzakelijk zie je gewoon 95% tot 98% gewoon de Nederlanders komen. Dus het zou eigenlijk wel heel fijn zijn als we wat meer mensen uit de Duitse regio trekken. Ik denk ook gewoon dat dit gebied nog helemaal niet ontdekt is bij de Duitsers. Ze hebben echt alleen maar de zee in hun hoofd, dat ze daar alleen maar kunnen genieten en tot rust kunnen komen. Maar ook kan dat hier in Zuid-Limburg. We zijn natuurlijk een krachtige fietsregio, hè, sinds we de Maasfietsroute hebben. We hebben ook een heel sterk profiel culinair met bekende en goede restaurants. En natuurlijk ook het bezinningstoerisme, hè, wat hier best sterk, het wellness en het ontspanningstoerisme wat hier goed ontwikkeld is. En waar Duitsland ook veel vraag naar heeft. En dan laat ik natuurlijk alle attracties die we hebben niet onvermeld. Hè. Voor gezinnen met kinderen is het hier natuurlijk een waar paradijs. Ik denk als ze zeg maar, beelden gaan zien en dat Limburg meer in trek is en meer op tv komt en in bladen te zien is. Ik denk dat je ze dan ook een beetje meer wat gaat wakker schudden. Zo van, goh, ga daar eens kijken. In Nederland wordt zeg maar campagne gevoerd. Hè? Zo van, ga je naar Limburg, dan zit je al in het buitenland. En nu is het gewoon heel fijn dat we het buitenland gaan proberen om naar Limburg te trekken.